Hallo allemaal, ik ben Annemarieke Willemsen, conservator van de collectie Middeleeuwen van het Rijksmuseum van Oudheden in Leiden. En ik mag jullie vandaag alvast een paar nieuwe aanwinsten laten zien. Want dit jaar, in 2021, bestaat de vriendenvereniging van het museum, Romeo, 25 jaar. En ze hebben besloten ons een groot cadeau te geven. En dat cadeau bestaat uit 36 voorwerpen die op een veiling zijn gekocht en die afkomstig zijn uit de provincie Limburg en vooral uit Maastricht. En ze zowel uit de prehistorie als de Romeinse tijd als de middeleeuwen stammen. Opvallendst zijn eigenlijk de vroegmiddeleeuwse vondsten uit Maastricht. De kralensnoeren met amethystkralen daarin, die vrij zeldzaam zijn. En andere sieraden die uit de 5e, 6e en 7e eeuw na Christus stammen. Merovingische tijd. Tijd waarin Maastricht heel belangrijk is in Nederland. En een van de allermooiste dingen die daarbij zit is deze fibula. Dat is een broche. En deze heeft vogelkopjes en inlegwerk en ook versiering van goud. En dat komt eigenlijk alleen maar in de graven van hele rijke dames voor in die tijd. Er zijn ook voorwerpen uit andere periodes, zoals een Romeins glazen flesje. Dit is een balsem, een zalfflesje uit de 2e eeuw na Christus. En er zijn ook prehistorische werktuigen en andere dingen bij, zoals dit ontzettend schattige kleine kokerbijltje. De kokerbijlen zijn er uit die tijd 1000 voor Christus, dus 3000 jaar oud, wel meer. Maar zo'n kleintje hadden we eigenlijk toch nog niet vaak gezien. Sommige van de voorwerpen zijn opvallend omdat ze christelijke symbolen hebben, zoals deze vroegmiddeleeuwse gesp, waar een kruisje is ingekrast. En dat is dan weer heel typisch voor Maastricht, waar eigenlijk vanuit de laat-Romeinse tijd in de vroege middeleeuwen het christendom heel belangrijk blijft. En Maastricht is de grootste stad van de huidige Nederlanden in die periode. Dus het is heel belangrijk dat we daar meer voorwerpen voor in de publieke collectie hebben gekregen. Nou, mijn favoriet is toch wel dit stuk beslag. Het is niet helemaal heel, maar het is de versiering van metaal van een houten kistje. Dit zat erop en min of meer omheen gevouwen. En de kistjes zijn echt heel zeldzaam, komen alleen in een aantal graven van hooggeplaatste vrouwen voor. En in die kistjes bewaarden die dames dan weer die kralen en die sieraden. En dat zat zo in de graven. En heel mooi ook dit kopje van glas. Want ja, wanneer zie je nou een kraal met een gezichtje? Dus hier kijkt het verleden je aan. Heel mooie aanwinsten uit Maastricht om te laten zien, om onderzoek naar te doen, om te gebruiken in de kralententoonstelling bijvoorbeeld. En we zijn de Vriendenvereniging echt heel dankbaar voor dit uitzonderlijke geschenk. Mocht je nou meer willen weten over deze aanwinsten of over het museum, kun je natuurlijk altijd naar info@rmo.nl of ons benaderen via social media.